Laatste open dag Kunstwerkplaats. 40 jaar bierkraaien Blitterswijk. Het is vandaag 3 juni, dit is het Pelemaasjournaal. Het publiek kon zondag genieten van een bijzondere reeks van voorstellingen van Kunstencentrum Jeruzalem. De titel van dit nieuwe experiment was Expeditie KCJ. Op 7 locaties in het centrum van Venray werden voorstellingen gehouden door cursisten muziek, dans en theater. Start- en eindpunt was Kunstencentrum Jeruzalem. Tussen de bedrijven door wandelde het publiek van de ene naar de andere voorstelling. De gasten werden op die manier meegenomen naar onder andere een bruilofts- en zigeunerfeest, naar Trollenland en ze gingen ook de ruimte in. Naast een uitleg over de optredens werd er ook iets verteld over de locatie waar de voorstelling plaatsvond. Zo werden het Ambachtskwartier, Sint-Joriskwartier, bibliotheek en schouwburg in Venray bezocht. Zondagmiddag was de laatste open dag van de Kunstwerkplaats. Alle belangstellenden konden nog 1 keer een kijkje nemen voordat de deuren 30 juni sluiten. Wegens geldgebrek moet de Kunstwerkplaats eind juni dicht. Op de open dag lieten alle kunstenaars en muzikanten nog 1 keer aan het publiek zien wat zij bij de Kunstwerkplaats de afgelopen jaren allemaal hebben gedaan. Alhoewel normaal een open dag heel feestelijk is, had deze middag toch een dubbele lading. De kunstenaars hebben het er dan ook moeilijk mee dat de Kunstwerkplaats dicht gaat. Het is een gemengde gevoelens. Ik sta eigenlijk niet echt te juichen. Ik vind een open dag altijd reuze gezellig. Maar vanochtend had ik zoiets, toen ik hier aankwam, ik denk ja, eigenlijk is toch de sombere gevoelens beginnen toch meer de overhand te krijgen. Dat zo prachtig mooi iets, zoals hier, dat nu gaat sluiten. En persoonlijk doet me dat ontzettend veel, ja. Ramp, ja. Want vandaag ook, het is net de reunie, ik ken hier zoveel mensen. Dat is echt zo, ja, zoveel gezelligheid heb je ervan. En ja, ik heb nog geen alternatief. Er is een lange tijd nog naar een mogelijke oplossing gezocht om de Kunstwerkplaats te behouden. Er zijn verschillende gesprekken gevoerd met de gemeente, maar toch werd besloten dat de locatie op het Sint-Anne-terrein moest sluiten. Er is veel over gesproken, veel geschreven, maar de overheid zegt gemeenten ook, het gaat van zorg naar welzijn. En welzijn, deze ex-psychiatrische mensen, die kunnen zo in de maatschappij opgenomen worden. En daar stokt de discussie, want ja, dat geloven wij niet. Maar dat is het standpunt dat de overheid inneemt. En wie betaalt, die bepaalt, denk ik, hè, in deze tijd. Ondertussen is er naar alternatieven gezocht. Er is onder andere gekeken naar herplaatsing van de deelnemers bij het kunstencentrum en andere instellingen. Hierbij wordt uitgegaan van de zelfstandigheid van de deelnemers. Het bestuur heeft daar zijn twijfels over. Iemand die chronisch in de GGZ zit, om dan helemaal op eigen kracht in de maatschappij teruggezet te worden. Ik mag het hopen, maar ik heb mijn grote twijfels. Hoe die herplaatsing er definitief uit gaat zien is nog niet helemaal helder. Voor de meeste deelnemers is het dan ook nog onduidelijk wat ze precies gaan doen na de sluiting van 30 juni. Het komt erop neer eigenlijk dat ik probeer om tekenen en schilderen thuis op te pakken. Alleen ja, hier zonder de entourage hieromheen, dat zal ik ontzettend missen. Ja. Nou ja, ik ga bij Senior Service wel wat, daar kan je wel wat dingen doen. Maar dat zijn allemaal dingetjes van 3 uur dat je kan doen. Mandala tekenen, denk ik. En we gaan daar misschien ook een beeldhouwgroepje op zetten, ook, maar dat is ook voor 3 uurtjes. Terwijl ik hier eigenlijk de hele week ben, dus ik heb nog heel wat te zoeken. De officiële opening werd gedaan door de van oorsprong Venrayse actrice Annemieke Ruiten. Zij kwam speciaal naar Venray om de deelnemers en organisatie een warm hart toe te dragen. Ruiten betreurt het dat de Kunstwerkplaats moet sluiten. Ik heb hier net weer rondgelopen. Ja, het is heel erg dat het verdwijnt. Het is heel erg, maar wat ik net ook al zei, ik geloof wel in dat niks is vanzelfsprekend. Dus je moet ook blij zijn met wat er geweest is en dat het 15 jaar wel heeft kunnen bestaan. En volgens mij moet je dat meenemen. En er komen er altijd weer nieuwe initiatieven, omdat een kunstenaar stop je niet. En deze mensen gaan zeker door, daar ben ik van overtuigd.
Annemieke Ruijten speelde een hoofdrol in Kinderen geen bezwaar. In februari 2013 haalde de VARA de stekker uit het programma. De actrice snapt hierdoor de gemengde gevoelens die de deelnemers van de kunstwerkplaats hebben. Annemieke weet dan ook uit ervaring wat de aankomende tijd een belangrijk advies kan zijn voor de kunstenaars en muzikanten. Blijf bij jezelf en laat het je niet afnemen, omdat er een geldkraan dicht gaat, wil niet zeggen dat je je niet meer artistiek kan uiten. En ik denk als je elkaar blijft opzoeken en het met elkaar, ja, waarom willen ze zijn weg? Ik hoop het gewoon heel erg. Maar in ieder geval met opgeheven hoofd dit pand verlaten, want wat hier gebeurd is heel belangrijk en heel waardevol wat ze gedaan hebben en gemaakt hebben. In een beslissingsduel om de tweede plaats in de overgangsklasse B verloren de korfbalsters van SVOC 01 zondag in Milhezen met 9-11 van Flamengo's. SVOC 01 speelde zondag in de eerste helft te angstig en scoorde alleen via 2 minuten stippen van Debbie en Kelly Wismans. Flamengo's ging de rust in met een 2-4 voorsprong. Na de rust liep Flamengo's uit naar 5-9, waarna SVOC 01 in de slotfase van het duel veerkracht toonde. Via 2 treffers van Kelly Wismans en doelpunten van Rian Willems en Kim Dirks kwam SVOC 01 zelfs op gelijke hoogte met 9-9. De tricolores hadden vervolgens de pech dat Flamengo's de inhaalrace beantwoordde met 2 treffers in een minuut en daarmee het duel definitief besliste. Door de nederlaag is het veldseizoen voor SVOC 01 ten einde met een keurige 3e plaats op de ranglijst. Het zal u misschien niks zeggen, bierkraaien, maar in Blitterswijk weten de leden van het gilde precies wat er wordt bedoeld. Dit jaarlijks terugkerende festijn werd afgelopen weekend voor de 40ste keer gehouden. Met een vat bier op de kruiwagen wordt de afstand van zo'n 8 kilometer tussen de brouwerij in Arsen en het schietterrein in Blitterswijk afgelegd. Dat bierkruien mag na 40 jaar wel een aardige traditie genoemd worden, maar het is eigenlijk uit nood ontstaan. De toenmalige gemeente zette de jaarlijkse bijdrage aan het gilde, zijn de 2 vaatjes bier, stop. Het gilde was er helemaal niet mee eens en er werd een behoorlijke stamperij over gemaakt. En die gildebroeders in het gildehuis, die kwamen daar iedere maandag bij elkaar. Nou, en er werd een flinke stamperij over gemaakt dat dat zomaar niet kon. In het gildehuis, wat café Tante Jet toen was toevallig een vertegenwoordiger van de brouwerij in Arsen aanwezig en hoorde het gemor over de vaten bier. Hij regelde een gesprek met zijn baas. En die zegt, dat is goed, ze kunnen ieder jaar 2 vaatjes bier gratis komen halen. Maar dan moeten ze wel per kruiwagen van Arsen naar Blitterswijk brengen. En zo is het geschied. Het bierkruien op zaterdag is inmiddels dus een traditie geworden die verbonden is met het koningsschieten op zondag. En voor zover bekend gebeurt dit bierkruien nergens anders in Limburg of Nederland. Dit komt nergens anders voor. Een van de weinigen die het bierkruien al 40 jaar lang doen is Jan Driessen. Hij heeft er leuke herinneringen aan. Schitterende herinneringen aan allemaal, heel veel gebeurd. Uiteraard heel veel verschillende wisselingen van personen allemaal. De wielen die uit elkaar vielen, die verrot werden, hadden weer eens in het water moeten zeggen. Zei ze daarna, dan pas, maar ja, dat was te laat natuurlijk. Een oliespuitje erbij om een beetje de zaak aan smeren te houden. En nou ja, aan bier natuurlijk ook geen gebrek, dus onszelf smeren we natuurlijk ook weer goed. In die 40 jaar is er natuurlijk wel wat veranderd. Was het in het begin nog een vrijwel ongeorganiseerde tocht? Tegenwoordig verloopt alles volgens een van tevoren geregeld programma. En toen toen we de allereerste keer gelopen hebben, er was niks geprogrammeerd. We vertrokken een keer. Er werden de kruiwagens uitgeladen, er werd bier in gekieperd. Vlaggen erover, t-shirtjes aangetrokken van een of ander brouwerijmerk. En daar doken we daar de proefkelder in. Ja, en dat hadden we nog eens een keer een beetje de knollige haar. Dus en dan moest de hele reis nog volbracht worden. Dus iedere kroeg die we een beetje tegenkwamen werd aangegaan. Strikt genomen denk ik dat het toen zwaarder was eigenlijk. In elk geval werd Jan voor zijn prestatie om 40 jaar lang aan het bierkruien deel te nemen gelauwerd. Als grote man van ons bierkruiers, een beetje veel overstaan. Kijk!
Alsjeblieft. Uiteraard heel veel verschillende wisselingen van personen allemaal. Want ja, toen een tijd ik was toen een tijd de jongste met 24, 25 jaar. En ja, tegenwoordig zitten er jongskes bij van ja, begint met 4, 5 jaar. Of ze worden gildelid als bij de geboorte. Dus dat gebeurt dan allemaal. En daarmee lijkt de toekomst van deze unieke traditie verzekerd te zijn. En het is 40 jaar lang en we hebben er een traditie van gemaakt. Want de eerste jaar toen dat gebeurde, toen sprak de voorzitter ook uit. Ik hoop dat het altijd zo zal blijven, dat het een vaste traditie gaat worden. Dat het Gilde van Bitterswijk en eeuwenlang dit zal handhaven. Nou, het is nu 40 jaar. Voorlopig zal er tijdens het jaarlijkse koningsschieten dus geen gebrek zijn aan bier. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot dinsdag 12 uur 's middags. Dinsdagavond is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er kans op laaghangende bewolking en wat mistbanken. Morgen overdag zijn er enkele stapelwolken, maar het blijft droog. 'S Middags loopt de temperatuur op tot 20 graden. Ik wens u nog een fijne avond.